Hallo en welkom bij Wie ben ik? Vandaag heb ik eigenlijk een leuk artikel gelezen en dat ging over 7 tips bij relatieproblemen en ook wat andere artikelen die vooral erom gingen waarom mensen met autisme zo vaak ruzie hebben. Want dit is ook iets wat in mijn leven gebeurt. En nu heb ik al hier een andere video op gemaakt, maar dit is een beetje een opvolg ervan. Want ik kwam achter een paar extra leuke dingen. En nou, die wil ik even met jullie delen. Ook omdat je daarmee beter doorhebt wie ik ben. Nou, laten we maar eens gaan beginnen. Hè? We hebben hier aan. Ik denk dat ik beter even aan de andere kant kan staan trouwens. We hebben hier twee kanten. We hebben hier de Robert-kant, ikzelf, en de NT'ers-kant. Dus wat andere mensen zijn die, nou, geen Robert heten. Het eerste gaat over communicatie. En in plaats van wat je zegt, hoe je het zegt. Hier is heel erg met hoe en hier is erg met wat. En het zal je waarschijnlijk niet verbazen, al weet ik even niet vanwege de glare van het scherm of je het helemaal goed kunt zien. Maar NT'ers die hebben het graag over relaties en ik heb het graag over de inhoud. Dat staat hier ook overigens. Het is misschien een beetje met glare. Ja, ik denk het wel dat je het duidelijk niet ziet. Wacht even, we pakken het er even wat bij. Als ik even zo bij ga staan, kan ik het nu weghalen. Daar zo, daar moet inhoud staan. Nou, goed. In ieder geval. Voor mij gaat het helemaal niet zo om relaties. Het gaat mij al echt om de inhoud. En ik vind het dus ook belangrijk dat dingen worden opgelost. Waar we zo meteen op komen. Het valt dus al eigenlijk al op dat als we communiceren dat mensen zonder autisme, of mensen die niet Robert heten, die gaan er altijd over om de relatie te behouden. En mij gaat het er juist over dat het om de inhoud gaat en wat erin wordt gezegd. En dat zijn gewoon twee werelden die samen niet met elkaar mixen. En dat komt ook uit in het volgende. Het gedrag van mensen zonder autisme is heel erg gebaseerd op vluchtgedrag. Om dingen te zeggen op een manier die altijd eufemistisch klinkt. Altijd moet het liever en vrolijker klinken dan de daadwerkelijke waarheid. Waarschijnlijk omdat het gros van de mensen van de NT'ers gewoon, nou, niet tegen de realiteit van de wereld kan. Zo'n indruk heb ik ervan. Dus er ontstaat hier dat ze altijd eromheen zitten te draaien. Altijd het zo proberen te verwoorden dat het vooral dat is wat het niet moet zijn. Kan ik dat met een voorbeeld aangeven? Ja, dan kan ik wel met een voorbeeld aangeven. Dat je zit samen op de fiets. Hè? Je komt op een punt aan. En diegene zegt tegen je van, ja, we gaan hier links afslaan. Ik zeg, oké. En ik ben voorbereid om links af te slaan. En in plaats van links af, gaat hij rechtsaf, gaat hij slaan. En dan komen we in conflict. Ik natuurlijk fucking boos om te zeggen, gast, wat doe je nou? Je zei net links. En dan de ander wordt boos en zegt, ja, maar had je niet begrepen dat ik rechts bedoelde? Nee, omdat je links zei. Dus daar komt een stukje wegvluchten in, dat mensen als ik echt goed boos word, oké, ik geef me over, ik geef me over. Daarentegen, als anderen boos op mij zijn en ze hebben geen gelijk, dan pak ik het aan. Ik word erin verweten dat ik dan agressief overkom. Dat kreeg ik vandaag ook nog te horen. Schijnbaar, als je een aanpakker bent, dan ben je ook agressief. Tegelijkertijd. Een soort van kapstokartikel, omdat mensen gewoon niet weten wat ze er anders op moeten zeggen. Heel gek. Dus, ik zie aanpakken als een goed iets, als een deugd. En wegvluchten daarentegen, nou, dat zie ik als deserteurs. En je moet maar eens opzoeken wat de militaire strafmaat is voor deserteurs in het leger.
Is niet mals, kan ik je zeggen. Dus aanpakken. Dan komen we bij het volgende. Het stukje gelijk. We kennen waarschijnlijk allemaal het gezegde van ja, er is een verschil tussen gelijk hebben en gelijk krijgen. En dat klopt. Dat verschil is er. Maar voor mij valt het op dat mensen die geen autisme hebben, de NT'ers, altijd gelijk willen hebben. En dat ook maar dan geven om de relatie te behouden. Maar op die basis drijf ik niet. Ik drijf op de basis van krijgen. En als de ander inderdaad ook daadwerkelijk gelijk heeft, nou, dan krijgt hij dat ook. Maar het is omdat het verdiend is. En niet op basis van relaties, maar omdat het gewoon zo in elkaar zit en de waarheid. En daarom ben ik heel erg van gelijk krijgen en niet van gelijk hebben. Maar je voelt het waarschijnlijk aan je sloffen aankomen. Ik word vaak heel erg verweten dat ik alleen maar gelijk wil hebben. En die zien niet in dat ik gelijk wil krijgen. Super gek. Als laatste, boodschaptaal. Dit vond ik wel een leuke. Want ik las vandaag iemand die zei van, je brengt de boodschap in de taal van de toehoorder. Nou, klonk best wel goed. Maar toen dacht ik even verder na en dacht, nee, klinkt niet, toch niet zo goed. Nee, want waarom klinkt het niet zo goed? Bij boodschaptaal veranderen NT'ers hun boodschap. Om maar te voldoen, om het maar zodanig te laten horen en te laten klinken, dat de ander er een goed gevoel van overhoudt. Hè, daar komt weer het stukje met relatie weer naar voren. Het maakt niet uit wat je zegt, het maakt uit hoe je het zegt. Daar komt dat erbij. Ik daarentegen, ik verander mijn boodschap niet. Ik breng het zoals ik het altijd breng, recht voor de raap, direct. Eventueel met een sorry, not sorry, voordat het niet zo mooi is wat ik zeg. Maar het is wel de waarheid en daar moet je gewoon vrede mee kunnen hebben. En ik, als ik dus niet de juiste mensen vind die bij mijn taal, bij mijn boodschap aanhoren, dan moet niet mijn boodschap veranderen. Dan moeten de mensen naar wie ik uitreik moeten veranderen. Dan zijn dat gewoon niet de juiste mensen die mijn denkwijze kunnen bevatten. En dus verander ik de doelgroep. En wat ik hier eigenlijk mee wil aangeven, al zijn vier punten, laten we zeggen, dit is een roadmap van boven naar onder, vier punten. En vrijwel op elk punt waarbij het gros van de mensen allemaal naar rechts gaan, ga ik altijd structureel naar links. En dat zit zo in onze aard. Het zit in de aard van de mensen zonder autisme en het zit in de aard van mensen met autisme. Alsof er altijd een soort van geforceerde breuklijn is en ontstaat. En bij dit soort onderwerpen is het een soort van permanente linksaf en een permanente rechtsaf. Zodat je nooit bij elkaar kunt en zult komen. Niet zo leuk verhaal. Normaal gesproken moet je op YouTube altijd alleen maar leuke verhalen vertellen. Want ja, we hebben al genoeg bagger en shit in ons leven meegemaakt. Maar ik denk dat zachte heelmeesters stinkende wonden maken. Dus er moet ook op YouTube ruimte zijn voor mensen zoals ik. Die gewoon niet altijd een even leuke boodschap hebben. Maar wel een hele informatieve boodschap. En dat is dit hier. Ja, ik kan er denk ik niet zo heel veel verder aan plakken. Dit heb ik gewoon vandaag meegemaakt. Dit wilde ik gewoon kwijt. Want het zit gewoon dwars in mijn hoofd. En ik heb gewoon de komende tijd gewoon nog best wel wat dingen om uit te zoeken, uit ruzie te krijgen. Dus ja, daar ga ik dan maar mee bezig. Het gaat je goed en ik zeg houdoe hè. Dus, houdoe.